Welkom bij T-Mobile. Op dit moment is de wachtrij bij onze klantenservice helaas langer dan u van ons gewend bent. Wat een bullshit. Ik heb overige vragen. Verbonden met een van onze medewerkers. Ja. De wachttijd bij onze klantenservice is op dit moment langer dan 1 minuut. Onze excuses voor het ongemak. Ze brengen me op dit moment €2,10 in rekening. Omdat ik een papieren factuur krijg. Dus ik dacht van ja, dat vind ik nogal veel geld. Ik hoef helemaal geen papieren factuur. Wij kunnen de factuur ook via een link met de e-mail versturen. Maar ik zie dat wij van u geen e-mailadres in het systeem hebben staan. Dat lijkt me heel handig, want ik ben in principe er ook niet over geïnformeerd. Het was de tweede factuur, maar toch even €4,20 nou ja, om niks eigenlijk gekost. Nou, die kosten zal ik voor u vergoeden. Oh, nou, En die worden dan sympathiek. op de volgende factuur in mindering gebracht. Nou, prima, mooi. Thank you very much. Thank you for everything. Yeah. Het is de laatste dag van onze stagiair, dus ik zong hem even aan met de Kelly Family, een prachtige Duitse act. I love you, I want you. Hilarisch. Hilarisch, fantastisch. Geweldig. Geweldig! Goeiedag, hoe is het nou? Stille live kicking. Stille live kicking? Ja, u mag een fotootje maken, is Ja, wel ja, goed. Ja. Hoi Erik. Hoi. Nou, zullen we de trein naar Greenstad pakken kennen. In 2010 ben ik toch verhuisd van Grace naar de auto. Dus ik ben eigenlijk al zo'n hier niet meer van Grace meer. Maar elke keer dat ik wegkom ben ik helemaal, ja, blied. Het mooie is, ik had dus een tijdje in Grace wennen. En daar had ik toch best wel nou ja, het Granger accent leren kent. Aangezien ik in de kroeg werken ga hier, in de Pintelier. En ja, dan moet je ook altijd een beetje Gronings praten, hè? Anders hoor je er niet helemaal bij. Prettige paasdagen, zeg je het dan altijd wel. De Akkerstraat, dat hebben we nou. Nou, daar ga ik de Oogradio werken, together met Wilfred Gené. Dat is geweldig, hè? Dus Wilfred. Wilfred, jongen. De groeten van Eduard. Oh, de groeten van Eduard, hey. Hier dan. Zo. Nou, goed oerlezen gaan. Maar nu is het even tijd van wat oors. Oeh, lekker. Nou, we zitten dus bij de 3 uiltjes, maar het is een beetje koud hier, hè? Dus daar wil ik het stuit, we er even wat ontdien. Wat ik aan het doen ben? Ja. De heaters weer ophangen. Even het kacheltje weer aan. Ja, zeker. Het is koud, hè? Ja, zeker. Het wordt koud. Hè? Dat Dat is nog niet. Jullie zitten lekker bij een biertje en hij zou weer warm of niet aan? Ja, zeker. Het is allemaal een beetje. Tijd voor sushi. Gewoon in ik wel, nou ja, Het idee is hier dus dat je nou, 4 rondes ieder kerst. We gaan nu 2 rondes aan, dus zien we het dingetje light. Hier is zo. Het schenkers, we gaan nu 2 rondes aan en ik wil helemaal kleren, want het is echt. Als je 4 rondes eten maakt, dan. Het komt in ieder geval op del. Als bij de Okami eten is, dan is het altijd genoeg. Dankjewel, mevrouw. Oh, dankjewel. Doei. Nou, bedankt. Fijne Oh, avond. kijk eens. Tot ziens. Huppakee, troost HP. Troost HP. Oh, wacht. Volg me op Insta SS Saleh 31. Wacht, kijk, wacht. Ja. Deze is voor jouw vlog, ik zweer het. Voel je mij? Kijk. Kijk, maakt niet uit. Oh, ja. Wow, what the fuck? Dank jullie wel, broertje. STTD Freerunning. Ja, maar dat is kanaal is dood, man. Volg is dood, onze maar- afshot op Insta. Nou, dan willen we. Nou ja, dit is een staptrein, dus het wordt nog wel even.